In het internationaal plaatje vond ik dat het Vlaamse verhaal zeker niet mocht ontbreken. Vandaar dat ik gevraagd heb om het verhaal hier toch nog te kunnen brengen. De wetgeving, dus geen Green Deals, de wetgeving in Vlaanderen dateert al van 2001. Hele speciale wetgeving, dat was geen wetgeving die opgemaakt was door ministers, maar wel door de parlementairen. Dat gebeurt dus niet zoveel dat de parlementairen een initiatief nemen om een wetgeving op te maken, dus hier wel 2001. Moet je natuurlijk uw uitvoeringsbesluit hebben en dat eerste uitvoeringsbesluit was er in 2004. Wat staat er in die wetgeving? Geldt voor alle openbaar besturen. Vanaf 2014 is er een verbod op het gebruik van pesticiden. Of de gemeente en alle overheden konden kiezen op de afbouw van het bestrijdingsmiddelengebruik met de deadline van 1 januari 2015. Voor dat reductieprogramma, als ze dat meededen, moesten ze een heel pakket informatie opgeven en jaarlijks rapporteren van de gebruikscijfers. Straks zal ik de gebruikscijfers van een aantal gemeentes laten zien, dus die wij opgevolgd hebben van een heel aantal jaren. De wetgeving van 2004 is geëvalueerd. Er is een aanpassing gebeurd in 2008 en daar hebben we dan mee opgenomen dat het aanleg heel belangrijk is, zoals daar juist ook gezegd is. En wij hebben een pesticidentoets gemaakt, een check of een ontwerp op een efficiënte manier pesticidenvrij te beheren is. 2013 hebben we de Europese richtlijn duurzaam gebruik pesticiden omgezet. De wetgeving voor de openbare besturen is behouden, dus die 1 januari 2015 van het verbod, het einde van het reductieprogramma, is niet gewijzigd. En het is nu voor een ruimere doelgroep het wetgeving rond het beperking van het gebruik. Voor die commerciële activiteiten hebben we een verbod op 6 meter langs water om te voorkomen dat het de afspoeling is naar het water. De bermen, in Vlaanderen is er al van 1985 een verbod op het gebruik van pesticiden in de bermen. En ook in de drinkwaterbeschermingszone is de wetgeving wat gespecifieerd om die vervuiling naar de ondergrondse grondwaterlagen te beschermen. Voor die commerciële activiteiten, die nieuwe doelgroep, is er op dit moment een minimumgebruik opgelegd, maar we gaan dat dus ook evalueren na een aantal jaren wat dat er van belang is. We hebben ook mee opgenomen de mogelijkheid om af te wijken van het verbod onder heel specifieke omstandigheden en die staan hier opgesomd. Geen afdoende niet-chemische bestrijdingswijze voorhanden. Degenen die de Europese richtlijn duurzaam gebruik pesticiden wat kennen, die weten dat dat ook daarin opgenomen is. Wij hebben nog als Vlaanderen een speciale onevenredig hoge kost, wat eigenlijk geïnspireerd was op de kaderrichtlijn water. Straks wat meer uitleg daarover ook nog. Onze uitgangspunten vanaf 2001 is eigenlijk al, en die zijn nog altijd geldig, dat pesticiden kunnen schadelijk zijn voor mens en milieu. Ons tweede uitgangspunt is het terreinbeheer kan zonder. Als er consensus is over het beeld, de perceptie, zoals daar juist ook aangehaald is, als er een goed ontwerp is en er zijn voldoende alternatieven. En wat hier ook al dikwijls al verteld is en in de verschillende presentaties aan bod gekomen is, ontzettend cruciaal is een goede sensibilisatie en heel goed informeren van iedereen, gaande van uw burgemeester, uw schepenen, uw infoloketten die al de moeilijke vragen krijgen, naar de burgers om het hele verhaal goed te kunnen kaderen. Punt 1, pesticiden kunnen schadelijk zijn voor mens en milieu. Ik denk dat ik in dit verhaal, hier in dit publiek, daar niet zoveel uitleg moet geven. Nu, belangrijk in dit hele verhaal is, de mensen die die producten ontwikkelen zeggen altijd, ja, we hebben al die gegevens doorgegeven, de impact is heel beperkt. Wat niet gekend is, is de combinatie van al die verschillende middelen op ons en wat die lange termijn effecten zijn, die zijn ook nog steeds niet duidelijk. In Vlaanderen is er ook een biomonitoring en nog niet zo heel lang geleden is er ook DDT gevonden in het bloed en urine van kinderen en zo verder. Dus er zitten hier nog steeds die DDT in het verhaal. Perceptie.
Het beeld. Onze Lam Gods, Gebroeders van Eyck, hangt in Gent. Prachtig kunstwerk. En als je dan gaat kijken, zie je daar een hele variëteit aan kruiden. We zien dat als een heel prachtig iets. Geen glad gazonnetje, maar een variëteit aan allemaal kruiden. Perceptie is ontzettend belangrijk. Waarom een effen gazonnetje met allemaal hetzelfde of een variëteit aan kruiden? Nog één, het beeld. Links een kerkhof, begraafplaats. Sommige gemeenten zeggen aan ons, wij hier, de bewoners willen dat een kerkhof er doods uitziet. Dat moet zo. Dit is een voorbeeld. Natuurlijk is het veel eenvoudiger om een groen kerkhof te beheren. En in Vlaanderen zijn er al heel wat kerkhoven die dus op een andere manier aangelegd zijn en pesticidenvrij onderhouden worden. Tijdens het overleg rond de aanpassing van de wetgeving kwamen we ook op die kerkhoven. En een van de deelnemers in de klankbordgroep die zei, pesticiden op begraafplaatsen, op kerkhoven, dat is toch niet erg? Die mensen zijn toch al dood? Nu, als je dan bedenkt wie dat vooral naar die kerkhoven komen, dat zijn oudere mensen en dat zijn dus kwetsbare groepen die dus zeker beschermd moeten zijn. Voorkomen, ons punt 2 in de uitgangspunten hier is onze leidraad pesticidetoets, doordacht ontwerp, een goede aanleg en daar het doel waar we het al daar juist over gehad hebben. We hebben die vanaf 2009, we zijn die nu aan het actualiseren en rond het najaar hopen we daarmee klaar te zijn om die nieuwe checklist te maken en allerlei tips om op een efficiënte manier pesticidenvrij te kunnen beheren. Verhaal rond omvorming, hetzelfde plaatje hebben we al gezien. En je ziet waar er niet gewandeld wordt, hebben we de strook, de borstelmachine komt er ook aan. Maar je kunt het ook op een andere manier doen. Een voorbeeld van in Destelbergen, waar een strook groen is. Het onderste is ook een foto van VVOG. En het beide, denk ik. En het onderste is waar dat in een buitenwijk, in een verkaveling, gewoon geopteerd is om het voetpad volledig weg te halen. Als het niet gebruikt wordt, als er iets opgroeit, is het niet nodig, dus haal het weg. En daar zijn parkjes van gemaakt en zo verder. Punt 2, de alternatieven, daar hebben we het ook al over gehad. Dit zijn wat grootschaliger types, die ook allemaal in de handel beschikbaar zijn. Sensibilisatie, daar wil ik het nog even over hebben. We hebben al heel wat campagnes gehad. De eerste lancering naar aanleiding van ons eerste besluit. Tweede grote campagne na ons aangepaste besluit. Dan hebben we nu onze sensibilisatie, maar evengoed ook sensibilisatie van gemeentes. Zonder is gezonder, van een gemeente, daarnaast van de provincie. En dan ook het project van Veld, Zonder is gezonder tuin, die ook meegezorgd hebben voor een sensibilisatie naar de burgers toe. 2013 onze nieuwe weg, dus een nieuwe communicatiecampagne. We hebben gewerkt met ons kabouter, die nieuwe beeld is voor de campagne vanaf 2013. We hebben heel gerichte mails gedaan naar alle verschillende terreinbeheerders via contacten, toelichtingen. We hebben een algemene folder, we hebben ook een infokaartje van de Vlaamse Vereniging voor Openbaar Groen. Die zei ons, dit is wel een belangrijk verhaal, dit is voor de terreinmedewerker. Dus als hij aangesproken wordt door mensen die zeggen, waarom doe je dit hier op een alternatieve manier? Pesticiden zijn toch veel gemakkelijker en goedkoper. Dan kan de terreinmedewerker dit kaartje geven waarop staat waarom het belangrijk is om het zonder pesticiden te gaan doen, met ook een contact en zo verder. Doelgroepspecifieke affiches gemaakt voor een bedrijf, voor een sport, voor de school, ook voor elke gemeente hebben we 5 van die affiches opgestuurd en de gemeentes kunnen ze allemaal apart verder doen. Ambassadeurs voor het verhaal. Ook een specifieke folder voor de drinkwaterwingebieden. En hier zijn we dan aan onze gebruikscijfers. 10 jaar pesticidenreductie. En we hebben hier de gebruikscijfers van de gemeente voor 2013. Die van 2014 zijn bijna klaar. Moeten ze nog een beetje gevalideerd worden. We hebben een opdeling gemaakt naar de kilogram werkzame stof.
Er zijn dus heel wat groene gemeentes al in 2013, dus voor onze deadline van 1 januari 2015. We zien dat er enkele gemeentes nog meer dan 100 kilogram werkzame stof gebruiken. Dat zijn die oranje inkleuringen. Ziet ook dat dat niets te maken heeft met de grootte van de gemeente. Het zijn kleinere gemeentes die nog niet de stap gezet hebben. Dan heb ik denk ik nu de cijfers met 2014 erbij voor een 100-tal Vlaamse gemeenten. In totaal zijn er 308 gemeenten. We hebben er 100 uitgehaald die gedurende al die jaren gerapporteerd hebben over het pesticidengebruik. En we zien dus een hele mooie dalende trend, waar het toch wel opvallend is dat we iedere keer een daling krijgen na onze nieuwe campagne. Dus u ziet een daling in 2004, een daling in 2009 en weer een daling in 2013. Dus iedere keer als we nieuwe wetgeving hebben en een daaraan gekoppelde campagne, zie je dus een daling van de gebruikscijfers. Hier hebben we ook een opdeling van alle gemeentes, de Vlaamse gemeentes, naar het aantal in diezelfde klasse. En je ziet hier ook voor die 3 jaar dat er dus een verschuiving is naar die 0 tot 10 kilogram en dat het aantal gemeentes dat in die klasse van meer dan 100 kilogram valt, gaat dalen. Dit is de situatie voor 2015. Ik heb daar juist gezegd dat de gemeentes en andere overheden, zoals de spoorwegen en Infrabel en zo verder, kunnen afwijken onder specifieke omstandigheden. Met compleet nulgebruik, die jij dus officieel aan ons doorgegeven hebben, we hebben een nulgebruik, dat zijn al de groene. De witte gemeentes, de niet ingekleurde gemeentes, met uitzondering van Brussel natuurlijk, want daar geldt de Brusselse wetgeving. De niet ingekleurde gemeentes, die hebben aan ons niet doorgegeven wat zij gekozen hebben. Dat staat ook zo niet in de wetgeving. Dus daar gaan we vanuit dat die normaal gezien ook geen pesticiden gebruiken. Dan hebben we de gemeentes die een afwijking gevraagd hebben voor een omvorming. Wat betekenen we daarmee? Die dus nog 1 of 2 begraafplaatsen moeten heraanleggen. Die kunnen in die tijd voor die aanpassing nog beperkt pesticiden gebruiken. Dat zijn vooral die oranje, die afwijkingen P5, dat zijn de sportterreinen die daaronder vallen. Nu, we hebben al vrij veel contact gehad, ook overleg met allerlei organisaties. En mijn collega Dan en ik zijn er vast van overtuigd dat sportvelden op een goede manier pesticidenvrij te beheren zijn. Het is dus nu noodzakelijk om al die kennis van die goede voorbeelden goed kenbaar te maken in het geheel. In Vlaanderen is het dus ook zo, alle gemeentes die dus pesticiden wensen te gebruiken, moeten bij ons een aanvraag indienen. En wij evalueren dat. Wij zien dat ook als een communicatie van goede voorbeelden. We bekijken dat. Er zijn andere oplossingen, dan geven we dat door. Dus het is niet een gratuite mogelijkheid om pesticiden te gebruiken. Moet altijd ook gerapporteerd worden. Dit is hier, denk ik, een mooi verhaal om over te gaan naar de volgende sprekers. Dit gaat over het verspreiden van kennis. Ik heb dat gisteravond nog wat bijkomend aangevuld. U ziet hier organisaties zoals Vlaamse Vereniging voor Openbaar Groen, Natuurpunt. En ik heb deze organisatie er ook bij gezet. Heel belangrijk om samen te bekijken, om de goede voorbeelden die we vandaag hier ook allemaal gezien en gehoord hebben, die verder te verspreiden. Een internationaal forum hebben we hier. De Vlaamse overheid heeft ook heel veel milieuadministratie. U ziet daar ook kind en gezin. Die zorgt voor de kinderopvang en zo, logo in verder. We hebben dus heel wat overheden, federale overheden werken we ook samen. Waalse overheid zien we ook in verschillende overlegmomenten. Zorg en onderwijs, die hebben in Vlaanderen ook een verbod op het gebruik van pesticiden gekregen, naar aanleiding van die kwetsbare groep. De bedrijven, als zijnde dat we op bepaalde plaatsen geen pesticiden meer mogen gebruiken of een minimumgebruik hebben, maar ook naar innovatie van nieuwe alternatieve technieken, zoals machines die zowel de graffiti kunnen verwijderen als goed zijn voor een pesticidenvrij onderhoud. En dit zijn een paar plaatjes waar het verhaal van water, dat is een van de aspecten die we in onze nieuwe pesticidentoets ook veel meer willen integreren, dat beide heel goed samengaan, meer het aspect van water integreren van een opvang. Voorbeeld linksboven van Sint-Niklaas, het voorbeeld rechts van Gent,
waar een speelinfrastructuur in zit. Het andere voorbeeld van een provinciaal domein in Kesselo. En dan het rechtse voorbeeldje, het voorbeeld van Freiburg, waar je dus ook die opvang ziet in het verhaal. Dan ook nog het pesticidenvrije toekomst naar verhardingen toe. Dus parkeerterreinen met waterdoorlatende verhardingen. De integratie van brede voegen, zodanig dat je ziet dat die bewust daar zo zijn. Dat geeft geen indruk van verkeerd onderhoud. En dan rechts ook een plaatje van in Oostende, waar er creatief mee omgesprongen is met die brede voegen. En dat was het verhaal voor Vlaanderen. De gebruikscijfers van gemeenten die zijn dus allemaal gepubliceerd sinds december vorig jaar. Hebben we die gepubliceerd, we maken die ook bekend. En op basis daarvan krijgen wij wel vragen van gemeenteraadsleden, van burgers, om die situatie te vragen. Hoe zit dat bij ons en kan daar wat aan gedaan worden? Dus die publicatie van al die cijfers is wel een goed verhaal. Ja, dit was het. Dank u wel voor uw aandacht.